Hallo allemaal, hartelijk welkom bij weer een video over de Otto Laser Master 2 15 Watt. Vandaag deel 2 van onze poedercoat sessie. We hebben gisteren gezien dat door een paar fouten die ik gemaakt heb, ik ben ook maar een mens, en we uiteindelijk wel resultaat hadden, maar toch niet datgene wat ik voor ogen had. Het is nu tijd om daarmee door te gaan met die test. Dus we gaan deel 2 doen. En in deel 2 ga ik om te beginnen wat staafjes, rechtopstaande staafjes, 6 stuks van een halve centimeter dik, gewoon in hout laseren. Dat doe ik met een iets andere setting. Gisteren deed ik dat met 1500 meter bij 60% power. Ik ga de power verlagen naar 50% power. Dat is in dit geval genoeg. En die staafjes, waarom gebruik ik staafjes van een halve centimeter dik? Om de simpele reden dat Snoopy ook niet uit één lijn bestond, maar het vul was, dus eigenlijk een vulling van tussen twee lijnen en dus een bepaalde dikte heeft. Kijk, want bij één lijn, als we terugkijken naar die eerste video met die cirkeltjes, dan gaf dat keurig kleur, maar niet alle afbeeldingen zijn van één lijn en dus zul je vaak ook vulling willen gebruiken. Vandaar dat we de vuloptie gaan gebruiken, in dit geval. Dan dus een halve centimeter dikke staafjes. Die staafjes die ga ik eerst in het hout laseren, dan met poedercoat, poeder bewerken en dan met verschillende settings. En we gaan met de power flink omlaag, want gisteren zag ik bij de test die uiteindelijk onze Snoopy opgeleverd heeft met aan de rand zeg maar groene kleur, wat op zich wel heel mooi is hoor, dat wil ik niet zeggen, maar het is niet wat we verwacht hadden. Want toen hebben we dat ook gedaan met 1500 bij 60%, omdat naar mijn gevoel die kleuren op dat moment goed waren, maar dat was natuurlijk niet zo. Dus we gaan met de power omlaag en we gaan kijken hoe ver we omlaag moeten om een mooi resultaat te verkrijgen. Ik hoop dat je deze video leuk gaat vinden en het einddoel is dat we aan het eind natuurlijk een hele mooie afbeelding krijgen die ingekleurd is met poedercoatpoeder. En ik hoop dat dat lukt. Alvast heel erg veel plezier daarmee. Goed, daar gaan we nog een keertje. Dit keer heb ik geen cirkeltjes van één lijntje gemaakt, maar als het ware een soort van pilaartjes, een halve centimeter breed. Omdat we bij ons project met Snoopy ook niet met een enkele lijn werken, maar met een dubbele lijn en dus een vul. Bij Snoopy namelijk bleek dat aan de randen keurig het groen ingekleurd was, maar in het midden niet. En dat geeft me het idee, want ik had gezien op de laser dat dat echt zwart uitsloeg dat midden, terwijl daar toch wel groene poedercoat poeder lag. En dat geeft me een idee dat zeg maar, het waarschijnlijk veel te heet gelaserd is. Dus wat ik ga doen, ik ga 6 stuks met andere waardes laseren. Ik ga je niet zozeer vertellen nu wanneer of wat. Ik ga experimenteren. En als ik op de goede waarde kom, dan zal ik je vertellen welke waarde dat natuurlijk is. Maar we gaan weer bezig met het vullen met poedercoat poeder. Want dat moet wel. Zo, dit zou voldoende moeten zijn. En dan gaan we dit vullen. Zo. Even de overschot er een beetje van afhalen. Dat doen we natuurlijk straks nadat we klaar zijn nog meer. Ik kan inzien ook gelijk het nadeel. Want dan loop je het risico dat je het uit de groeven haalt. Dus ik moet weer een beetje terug doen. Oké, zo kan ik het laseren. We gaan kijken wat hieruit komt. Zo, na 2 tests denk ik dat we eruit zijn. Als we in de bovenste rij kijken en dan de derde van rechts, dat is natuurlijk een fantastisch mooie kleur. En deze is gedaan bij 1500 mm per minuut. En slechts een percentage van 10 kun je nagaan hoe ver we ernaast zaten met een percentage van 60. Wat we nu gaan doen is dus, we gaan opnieuw Snoopy laseren. Eerst gewoon met hout,
En daarna gaan we hem met deze settings proberen om te kijken wat er dan uitkomt en hoe die er dan uitziet. Zo, de plaat is nu gelaserd. Hij lag weer niet helemaal goed erop, vandaar dat je een wat zwarte rand aan de buitenkant ziet, maar dat is al wel mooi. Ik ga nu eerst de poedercoatpoeder eraf halen. Dat doe ik in eerste instantie dus met een kaartje, zoals aan de linkerkant dat visitekaartje. En vervolgens met een zachte borstel, die zie je aan de rechterkant liggen. De restanten van die groene verf gaan terug in het potje. Aan het eind zal ik hem ook nog schoonspuiten met compressielucht. Maar ik wil eerst nog een ander dingetje doen. Maar daar kom ik zo op terug. Ik ga eerst laten zien hoe die eruit ziet als ik hem schoongemaakt heb. Ja, het is toch nog niet helemaal gelukt. We zien dat gedeeltes van de groene verf uit de naden zijn gegaan. Je ziet dat hieronder, maar ook daarboven. Maar het gaat al wel heel erg goed de goede kant op. Dus ik denk dat we niet 10%, maar dat we 15% moeten gaan gebruiken. Die zag er op die test, op die kleurtest. Dat is degene die je nu aan de linkerzijde ziet. Die was met 15%. Dat gaan we ook proberen. Maar wat ik eerst ga proberen, we gaan eerst even de laser laten afkoelen, want het is erg warm vandaag. Maar wat we daarna gaan proberen, ik ga kijken of ik hem niet voor hoef te lezen. Als ik nu alleen maar groen op die plaat maak, en ik ga het dan lezen zonder dat ik Snoopy voorlezer. Wat krijgen we dan te zien? Daar ben ik ook even benieuwd naar. Daar ben ik zo weer mee bij je terug. Oké, de test die we nu gaan doen is bijzonder, want bij alle video's die ik tot nu toe gezien heb, laserde men eerst datgene wat men in wilde kleuren en dan ging men inkleuren. Ik ga het omdraaien. Ik ga simpelweg groene poeder aanbrengen op de plek waar uiteindelijk gelaserd gaat worden. En ik ga laseren zonder dat ik voorlaser. Dat heeft in elk geval het voordeel dat als dat zou werken, dat je niet eerst of moet zorgen dat zeg maar, die plaat op exact dezelfde plek komt te liggen. Want dat maakt dan niet meer zoveel uit. Wat ik ook ga doen, en dat kan je ook alvast even vertellen, ik ga 15% meer power geven. Dat had ik al eventjes verteld zojuist. Simpelweg omdat ik merk dat zeg maar, bij 10% toch de verf nog loslaat uit de snede waar je gelaserd hebt. En dat is misschien een teken van net iets weer te weinig temperatuur, zodat het niet zeg maar gefuseerd is met het materiaal. En dat is wat ik ga doen. Ik ga dus hier groen op aanbrengen. En dan gaan we hem weer op de laser leggen. 15% meer dit keer, alleen zonder voorlaseren. Dan zien we hier dus het resultaat van de gelaserde Snoopy zonder hem voor te laseren. En dat lijkt slecht. Sommige plekken zijn nog niet 100% gevuld. Maar als ik hem buiten in de zon houd, ziet hij er werkelijk wel fantastisch uit. Echter, conclusie is toch dat we zullen moeten voorlezeren. Dus we gaan nog één sessie doen van een voorgelezerde Snoopy. Maar dan met 1500 mm per minuut en 15% power bij het inlezeren van de powdercoat poeder. Nou, dit is de laatste sessie. Opnieuw Snoopy voorgelezerd. En nu, je ziet het groene, dat is de powdercoat poeder. En die laseren we met 1500 mm per minuut en 15% power. Daarna gaan we die plaat schoonmaken en op maat snijden. En dan zouden we het eindresultaat te zien moeten kunnen krijgen. En daar gaan we dus even op wachten. Zo, lieve mensen, dan zijn we aan het einde gekomen van deze quest. Heel wat laseruurtjes verder en heel wat testen verder. Het begon met Snoopy gisteravond, waarvan we zien dat alleen de buitenlijnen zeg maar groen zijn. En dat was alles omdat ik fouten gemaakt had, met name in de power en de speed van het object. Jammer natuurlijk, maar alle begin is moeilijk en je leert. We gaan naar de tweede poging, dat is de poging van vandaag. En die ziet er al een heel stuk beter uit. Alleen we zien bovenin bijvoorbeeld dat zeg maar niet de poedercoatpoeder zich vastgezet heeft op het hout. En dat zien we ook hieronder en op wat meer plekken. Maar wel bemoedigend, want dit was al redelijkerwijs de goede kant op. Toen besloot ik een test te gaan doen om niet Snoopy voor te laseren, maar gewoon simpelweg op de blanke plaat poedercoatpoeder en dan laseren. En dat was dit exemplaar ook helemaal niet slecht. Alleen, waarom gaat het mis?
Het gaat mis omdat zeg maar, de hoeveelheid poedercoatpoeder niet helemaal gelijkmatig verdeeld is. En dat is juist het voordeel van vooraf lezen. Is totdat er dan een, als het ware een inkeping ontstaat in het hout, kan je dit precies afvullen met de poedercoatpoeder. Desalniettemin toch niet slecht, want een van de grote voordelen hiervan is dat je natuurlijk nooit de tweede keer een fout kunt leggen, want dat is een van de dingen die steeds een beetje misging. Ja, en dan natuurlijk het eindresultaat. Voorgelezerd met 1500 mm per minuut en 50% power. Toen gevuld met poedercoatpoeder, met een creditcard of in dit geval een businesscard, netjes gezorgd dat de hele graveersnede gevuld is. En dat dan vervolgens opnieuw op de juiste plek leggen en laseren met 1500 mm per minuut. En 15% power, dus iets meer als bij de vorige plaatjes, want daar was het 10%. En voilà, kijk aan. En ik kan doen wat ik wil. Oké. We hebben nog steeds onze afbeelding. Dus die poeder is wel degelijk samengevoegd met het hout. Een pracht van een resultaat. Het kan altijd wat beter, maar dit is natuurlijk schitterend. En dit kun je dus met elke kleur doen, mits je maar poedercoatpoeder gebruikt. Ik heb nog twee kleuren liggen, daar zal ik in de toekomst ook mee gaan testen. Dat is een wat donkerder grijs en een zilvergrijs met glitters. Mark en de firma waarvoor je werkt, nogmaals enorm veel dank voor het ter beschikking stellen daarvan. Je ziet wat je ermee kan doen. Ik hoop dat jullie het leuk gevonden hebben. En tot de volgende keer. Dag.